Piet Kok treedt sinds 1968 op als zanger-gitarist, afwisselend als solo-artiest of in groepsverband. Hij speelt in de jaren 70 in de groepen Farmers Union en E-Rolled. De 65-jarige zanger-gitarist speelt vandaag de dag in The Woody Band. De band is een eerbetoon aan Woody Guthrie, de Amerikaanse volkszanger. Opnamestudio. Op het mengpaneel slaan de wijzers uit naar vervorming. Maar de technicus drinkt koffie en eet broodjes gezond in de kantine. Ruis wordt onderdrukt terwijl een muis aan de fundamenten van de studio knaagt. En sommige snoeren brom produceren. Schuiven worden een millimeter verschoven. Maar de zanger twijfelt. Met een beetje meer galm zou het misschien nog beter klinken. Ik voel me meer muzikant eigenlijk. Ja, ik ben ooit, toen ik jong was, ben ik met muziek begonnen. En met voornamelijk Engelstalige muziek. En op een gegeven moment dan ga je ook eigenlijk een liedje schrijven, ook in het Engels dan. En dat heeft zich al sinds 50 jaar ontwikkeld, zeg maar. Ja, volgend jaar vier je 50-jarige jubileum. En wat vier je dan precies? Dat je 50 jaar op de plank gestaan hebt? Of? Nee, dan is het, volgend jaar is het 50 jaar geleden dat ik mijn eerste gitaar kreeg. In april 1966. En toen ben ik eigenlijk officieel met muziek begonnen. Daarvoor speelde ik al een beetje mondharmonica onder invloed van de Beatles en Bob Dylan. Maar dat mocht geen naam hebben. Maar met gitaarspelen begon het echt. Hoe oud was je toen, als ik vraag maar? 16. Oké, nou dan weten we hoe oud je bent. Ja. Nu. Ja. Sinds die tijd heb je een hele rits bands gehad waar je opgespeeld hebt. Waar hele bekende ook eigenlijk bij zitten, zoals E-Rolled. Ja, ik heb een tijdje in E-Rolled gespeeld, een jaar ongeveer. Ik was eigenlijk invaller, want er was een muzikant die zat in Amerika en dan moest ik daar een jaar voor invallen. Maar ik heb bijvoorbeeld ook in Farmers Union gespeeld. En dat was toen in die tijd wel een redelijk bekende band, hè, met Nanne Kalma ook van E-Rolled en Ciro Martens onder andere. Het wordt wel provinciale folk genoemd, klopt dat? Toen die band wel, ja. Farmers Union bedoel je? Ja, ook E-Rolled? Ja, E-Rolled ook. Ja, dat was natuurlijk Friestalig. Maar dat ging ook wel de grens over, hoor. En we zijn ook wel in landelijke tv-shows geweest toen. Ik ken je tamelijk lang eigenlijk. Maar wat ik niet wist, dat je ooit de naam Piet Cox had. Waar is dat aan te danken? Nou, dat was te danken aan degene die toen LP's van mij uitbracht. Wobbe van Seijen. En die zei van, we moeten jouw naam een beetje verengelsen voor de internationale markt. Dus wij maken er Piet Cox van. Nou ja, dat vond ik niet zo'n gek idee. Al jaren 70 was dat. Hè? En dat heeft op een gegeven moment toch nog effect gehad. Want er zijn op een gegeven moment 75 LP's verkocht naar Zwitserland. Okay. 75? Ja, in Nederland werden toen wel wat meer verkocht. Maar er gingen 75 op export naar Zwitserland toe. Oké. Okay. Nou, ja. Vlucht naar de zee. Dat is toch wel, vind ik, een van je mooiste cd's. Kun je daar iets over vertellen? Ja, ik kwam toen ik bij Centrum Toemba werkte, kwam ik in aanraking met de Irakese dichter Rodan Al-Ghalidi. En die zat toen in het AZC in Harlingen. En die schreef Nederlandstalige gedichten. Maar dat Nederlands, dat was niet al te goed van hem. En toen heb ik samen met Tine Bethlehem, dichteres hier uit Leeuwarden, hebben we die gedichten helemaal nagekeken. En toen is daar uiteindelijk een boekje van uitgekomen. En toen heb ik daar een aantal gedichten van op muziek gezet. En daar is toen een cd van gemaakt. Dat is, hoe lang praat van een uur geleden? Dat was in 2001. En eigenlijk is het nu actueler dan ooit, hè? Ja, vooral die titel inderdaad, Vlucht naar de Zee. Ja, dat is inderdaad heel actueel, die tekst. Ja. Was het een bootvluchteling? Nee, het was geen bootvluchteling. Via vele omzwermingen kwam hij dan uit Irak. Via Libanon, geloof ik, in Jordanië kwam hij dan in Nederland terecht. En daar heb ik toen met hem kennis gemaakt in Harlingen. En daar hebben we toen veel mee opgetreden. We zijn het hele land door geweest. En in Antwerpen onder andere hebben we nog een keer gespeeld. Het was een hele leuke tijd. Ja, een van de dingen die me opvalt is, je speelt wel in bands, maar je speelt ook erg veel solo. Je laatste cd is een solo, heet ook solo trouwens. Ja, dat klopt. Ja, ik vind allebei wel leuk.
Ik zit op het ogenblik ook in een band, de Woody Band. Dan spelen we liedjes van Woody Guthrie. Dat is een hele leuke band, met z'n vijven zijn we dan. Maar ja, ik vind het ook leuk om alleen te spelen. En een beetje afwisselen. Ja, ja. Oké. Ja, 2005, je laatste cd. Komt er nog iets aan? Ik ben van plan om volgend jaar een nieuwe cd te maken. Ook vanwege dat 50-jarige jubileum. Ja. En ik weet nog niet of het Nederlandstalig wordt of Engelstalig. Daar ben ik nog niet helemaal over uit. Je gaat dus gewoon door? Ik ga gewoon door, ja. Ja, ja, oké. Het voetbal in deze stad is voer voor kankeraars. Het wordt nooit wat met die club, zeggen ze. Maar als het erop aankomt, is het toch altijd weer hup, Cambuur, hup. Wie hebben hier wel niet gespeeld? Van Wietse Couperus tot Mitchell Piquet, van Dirk Roelsema tot Fred Grim. Len Cantello kwam uit Engeland, zo ook meestervoetballer Andy King. De Zwarte Panter is hier zelfs geweest en voor Daan Gonlach was het altijd feest. Keeper Oscar Zijlstra zei eens, we hebben één ding met, we hebben alles tegen. Maar desondanks gaf Auke de Sloper Cambuur altijd weer de zegen.